Lang omlet is het dan Safier. De nieuwe basisschool, de Thijsstream in Holwert, is iepen. In 2009 besleten de iepenbieren en christelijke basisscholen te verseren. En joet is de feestelijke iepening. De band kunnen te jaren de nieuwe scholen in. Dat viel heel feestelijk. Ja, we zijn gewoon heel blij, heel grutsk, heel blij. De nieuwe scholen wie voor de band wichtig. De band wie er rond en dat we te merken aan, we zien het eerst in twee gebouwen. Dus we hebben een gebouw waar dan groep 1 tot en met 3 ziet. En we hebben een gebouw waar groep 4 rond en met 8 ziet. En de band vindt het gewoon heel erg leuk om nou weer 1 tot en met 18 in scholen te wezen. En dat zijn ze soms wel eens van, we missen de oren. En de band binnen de dan ook Tiege Wie is mij. Hij is heel mooi en volle naaier als de aarde. Heel mooi. Wat vind je de zo mooi, jongen? Nou, gewoon heel mooi lang en groot en zo. Heel volle is verloren, we hebben meer glijers, we hebben beter uitzicht, hij is volle grutter. En nou ja, iedereen is samen. De scholen zit in verbinding met het multifunctionele centrum te inzet. Wat van groot belang is voor de scholen, maar ook voor het dorp. We willen sowieso als squallen ook meer de verbinding zieken met het gebouw dus, of met de verenigingen die in het gebouw zitten. Maar ook om het gebouw heen, dat zit naast de sportvelden, keertsen, voetballen. Dat zijn al je dingen die we dan misschien ook in een naschoolsaanbod oppakken kunnen. Dat is gewoon heel prachtig, dat iedereen bij elkaar zit.